Beste YouTubers en beste subscribers, vandaag doe ik een andere video. Het is namelijk mijn eerste vlog, het is eigenlijk een verhuis van de ene kamer naar de andere kamer. Dus mijn bureau, wacht even tonen aan onder, appeltaart in het kwadraat. Deze boel, namelijk mijn pc, mijn desktop pc, allemaal shizzle. Mijn schermen, mijn laptop. Deze ruimte werd veel te klein en zoals je ziet, mijn kamer ligt wel fucking slordig, vossenpak en al, ja. Dus deze boel, die bureau, die laptop, gaan we allemaal verhuizen naar, niet naar deze kamer. Ik zit op de zolder bij de weg, als je nog niet ziet, gaan we allemaal verhuizen naar deze kamer. Zoals je ziet, deze kamer is echt nog helemaal vol met kasten, met gordijnen, weet ik wat allemaal shit. Dus deze kamer wordt dope shit, dit wordt mijn soort van... Man cave, ninja cave, shit. En ja, we gaan ervoor zorgen dat dat hier een grote studio wordt voor mij. En ja, oké. Arno is onderweg voor mij te helpen. Beter gekend als Soris Movies. Check zijn YouTube kanaal in de link in de descriptie. En ga maar gaan subscriben op hem, want het is een goede YouTuber. En ja, tot straks. Ciao. Je papa, je papa thuis. Dag Arno. Ja. Ik en Arno gaan nu alles eruit halen in mijn kamer. Uit die kleine kamer en alles verhuizen naar mijn andere kamer. En dan gaan we alles in het kwadraat van 3,6 vermenigvuldigen. Ja. 3,6, dat is hier 6,6. Oh, Arno zit vast bij een plank, dus Arno dacht, ja, ik ga hier een keer de planken verleggen. Nee, Arno, wat ga je nu doen? Het is een stiek. Ton, zo drogen. Arno is gemeentewerker, je ziet dat. Ja, nee, waar moet ik dan nou zaten? Hé? Dat is die letten naar puzzel van Duplo, plus 12. Ja, en nee, die parasol door smijten? Ja, ik hoor dat dat niet slecht. Ja, bla. Ja, en nee, nu wat? Ja, ik ga het even tonen hoe dat we allemaal gedaan hebben. De ene kast is al weg. Al de rest van de 7 dat er ook in stond, is ook allemaal weg. Mijn kamer ziet er nu redelijk chaotisch uit. Is dat dan nog een blokfluit? Blokfluit, het is een blokfluit, Arno. Blokfluit, ik heb blokfluit gezegd. Alles dat in die kamer hiernaast stond, is allemaal verhuisd naar hier, kleren en, enzovoort enzovoort. Allemaal dan terugzetten, maar eerst gaan we de kamer de andere twee kasten uit elkaar halen en dan gaat dat samen steken. En dan stop met blokfluit, fijn. Dus deze grote kast. Gaan we proberen doorschuiven. Doorschuiven voor de Arnonees. We gaan de zetel recht zetten. Zodat we die vrij krijgen. Zodat we de kast er gewoon kunnen doorschuiven. En dan gaan we dat gewoon daarin schuiven. Ja, ik en Arno zijn dus tot de conclusie gekomen. Dat deze kast nooit heel huids erdoor raakt. En dus de oplossing is. Heel de kast uit elkaar halen. En weer in elkaar steken als ja. Als een CNC-machine. Als een CNC-machine, ja. Hey, kom. Ja, die. Als de kast kapot is, hydrauliseer. En hey, kom. Dan zit ik die ding al in de klaar. Zoals je ziet, de kast is nu uit de ruimte. Er is van eerste keer heel veel plaats bijgekomen. Op zich lijkt het klein, maar het is eigenlijk wel heel ruim. De kamer is helemaal leeg. We hebben hem gestofzuigd en we hebben één bureau er al in gezet voor te kijken hoe dat eruit zou zien. En dit is het resultaat. Dus, ja. Dit is mijn wheelchair. Mijn bureaustoel. Dat is één bureau. De andere bureau komt ernaast, zo in een soort L-vorm. De bureau hier, dat hier stond, is ondertussen al verhuisd naar... Sector 7. Naar sector 7, hier. We zijn momenteel bezig met alle kabels aan het leggen voor de schermen en voor de pc's. En hier moet er nog een glas op komen dat hier staat. En dat zien we wel, hè. Arno gaat nu mijn nieuwe netwerkkaart in mijn pc steken. Voor de mensen die geïnteresseerd zijn in mijn pc, zo ziet het er namelijk van binnen uit. Ik heb dus... Dat is dus mijn netwerkkaart.
aanzien dat mijn vorige netwerkkaart kapot is gegaan door de bliksem. 5G. 5G wifi. De link van de dingen staat in de beschrijving, dus als je wilt kopen, doe maar. Tweede beste draadloze... Wat ik nog toegekregen heb, is een grote muismat dat makkelijk is voor te bewerken en te editen en te gamen op de pc. Niet speciaal. Ja, we zijn hier terug met een update. En kantoor is zo goed of af. Kantoor. Ninja kantoor. Ninja cave. En je ziet het. De twee bureaus zijn geïnstalleerd. Ik ben nog dergelijke dozen en al aan het wegzetten. Arno is hier sector 7 aan het hacken. Ja, zo en zo. Ja. Voilà, de dag zit erop. We hebben in totaal misschien een stuk of 6 uur hier aan bezig geweest. Dat is wel eigenlijk normaal. Want er was zodanig veel werk en zodanig veel stof dat we eigenlijk heel de dag zijn zitten kuisen en verhuizen. Het is nog een klein beetje werk, de vloer is nog een beetje vuil, alles is weg, alles zit mooi in mijn kasten. Die valt niet veel te zeggen, gaan we door naar de main room. Zo ziet het er nu uit, het zit nog altijd niet 100%, ik ben er nog aan bezig. Hier ziet u mijn coole stickers. Yeah, lama en kip. Deze deur gaat toe. Ik sta hier met een blazer, met een zitzak. Ja, mijn andere monitor staat nog bij mijn vader, dus die ga ik nog laten overbrengen. Dus dan heb ik twee monitors. Dan heb ik hier met een BenQ en mijn MSI laptop. En geen idee wat deze shit is. Dat is gewoon, ja, weet ik veel, prehistorisch bot. Hier staat mijn PS4, mijn headset. Daar staat mijn PS3. De kabels probeer ik zo netjes mogelijk, maar daar ben ik nog momenteel mee bezig. Dank voor het kijken naar deze nieuwe video. Het was iets nieuws, het was iets aparts. Dat was eigenlijk de reden waarom ik zo weinig gamevideo's geüpload heb de laatste tijd, omdat ik niet echt plaats had. En er waren problemen met mijn computer. Door de bliksem was mijn netwerkkaart op een of andere manier kapot gegaan. En waren de appeltaart kapot, dus kon het niet op het internet. Bedankt voor het kijken naar deze nieuwe video. Vond het leuk? Laat het alvast weten in de comments en like deze video alvast. Als ik de 50 likes ga halen op deze video, ben ik content en kan ik goed slapen. Ja, appeltaart uit en tot de volgende. Ciao, op een dermijn, ja, voor de klutzak.